Oscar. Oscar. Mijn oude telefoonnummer is 06-418-44. De klanken uit 1990 janken terwijl we stampen op planken. Dreunen, bonken, stuiteren, fragmenten, patronen, knipperen, monotonen. 1-7-5-2-9-5-5-10-8-7. Als je overal 1 bij optelt. Poëziefestival Omder Vers 2006 is nu afgelopen. Het feest is aan de gang. Mooie dichters, mooie optredens, volle locaties. Ja, vanavond heb ik eigenlijk ook al Mia Mia ontdekt, moet ik zeggen. Ik vond het echt heel erg goed. Ik droomde een woeste vogel die waanzin door mijn ooglid scheen. Klapwiekend tegen het zolderraam. Vederlichte brokkenpiloot zocht wanhopig de wereld in mijn kamer en steeds die fontanel tegen de ruit stotend. Het leuke van poëzie is dat je 800 verschillende dingen tegelijkertijd kunt zeggen. Het jammere van poëzie is dat iedereen het mag doen. Poëzie is een medium waarin je bepaalde dingen kwijt kan en manier met taal en beelden en ritme kan spelen. Waarbij je dan met proza en scenario en toneel minder kan doen. De kracht van poëzie is dat je mensen dichterlijk leert leven. 'S morgens opstaan met nieuwe ogen naar een oud landschap en daarin nieuwe dingen ontdekken. Dat is de kracht van poëzie. Nou, eigenlijk heb ik helemaal niks met poëzie. Maar ik vond Joost Zwageman vanavond erg leuk. Poëzie is af en toe moeilijk, maar vaak ook goed te begrijpen als je het vaker leest. En wat ik met poëzie heb, dat is eigenlijk niet uit te leggen. Het ontstaat en het gaat nooit meer weg. Het is een beetje als een virus. Het poëzievirus. Dus pas op, want ik ben besmettelijk. Ik hou meer van een beetje direct. Dat wordt gezegd wat er staat. Poëzie is de mooiste vorm van taalgebruik die ik ken. De mooiste, meest bewerkte vorm van taalgebruik die er is. En dat is het mooie, denk ik, van Poëzie Festival Omder Vers. Dat je geïnspireerd raakt. Dat je schoonheid vindt. Wij vinden Omder Vers heel erg tof. Heel gezellig vooral. Wij van Ans hebben een hele leuke reportage over geschreven. Op Ans Online. Ik vind het ook wel. Ik vind het Ans Online. Wat ik ontzettend mooi vond ook, was dat zowel Victor Vroomkoning als Joost Zwageman gedichten voorlaas, die wij hebben geplaatst op onze lijn.